Om sneller te kunnen werken, plaats je op het bureaublad snelkoppelingen naar de mappen en bestanden die je vaak gebruikt. Open hiervoor Verkenner, ga via de mapstructuur naar de gewenste map. Klik met de rechtermuisknop op de map en kies Kopiëren naar bureaublad Snelkoppeling maken. Op het bureaublad verschijnt een pictogram met dezelfde naam als de map, vergezeld van een pijltje. Dit is enkel een verwijzing naar deze map. De map zelf staat nog steeds op dezelfde plaats in de mappenstructuur. Verwijder je de snelkoppeling, dan verwijder je daarmee niet de map. Op dezelfde manier kan je ook snelkoppelingen maken naar bestanden. Maak verwijzingen in je taakbalk naar de programma's die je regelmatig gebruikt. Ga naar Start, zoek het gewenste programma, klik erop met de rechtermuisknop en kies aan de taakbalk vastmaken. Het icoontje van het programma staat nu in de taakbalk onderaan het scherm. Via die knop kan je snel het programma openen.